Hey beste kijkers, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Tips en Trucs. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je het rendement kan verhogen van je handdoekradiator. Eigenlijk is het heel simpel. Het is een handdoekradiator, maar je mag er geen handdoeken overheen hangen. Op het moment dat je dat doet, dan sluit je dus die warmte op. De retourtemperatuur gaat omhoog, dus het rendement van je installatie neemt dus af. En omdat dus de ruimte niet op temperatuur komt, zetten heel veel mensen de thermostaatkraan voluit op 5. Dus ik ga jullie laten zien met de warmtebeeldcamera hoe dat eruit ziet. Maar eigenlijk is het heel logisch. Net zoals ombouwen om een radiator, een vensterbank boven de radiator. Dat werkt allemaal niet en dat kost jullie allemaal geld. Dus als je een radiator gewoon vrij houdt, dan bespaart dat je soms 5 euro per maand, maar soms wel 50 euro per maand. Ik kom dus installaties tegen waarvan de radiatoren helemaal in zijn gebouwd. En dan maar afvragen van, joh, waarom duurt het zo lang voordat het warm is in huis? En waarom zijn mijn energiekosten zo hoog? Dus een radiator moet zijn warmte kunnen afgeven aan de ruimte. Nou, wat je dus ziet, is dat hij hier zijn warmte opsluit. En hier zie je dat hij lekker warm is. Dus je sluit gewoon de warmte op. En hierboven is hij dus ook weer lekker warm. Dus daardoor komt niet de ruimte op temperatuur. En dan blijf je dus veel langer stoken. En dat kost dus onnodig veel energie. Nou, wat je dus doet, is dan plaats je hier een handdoekrekje. Je plaatst hierboven een handdoekrekje. Dan hang je de handdoeken er dus voor. Worden ze ook lekker warm. En hierboven idem dito. Maar dan kan de radiator wel zijn warmte afgeven aan de ruimte. Nou, bedankt voor het kijken. Even een duim omhoog en dan zie je mij de volgende keer.